De tweede en derde lijn zorg in de gezondheidssector zijn aan het afbrokkelen. De voorzitter van de medische staf van het Academisch Ziekenhuis Paramaribo, Jim Loor, maakt zich ernstig zorgen over de heersende situatie. Het gezondheidszorgsysteem wordt opgedeeld in drie lagen, ook wel zorglijnen genoemd. De eerste lijn zorg is de zorg waarvan iedereen gebruik kan maken zonder verwijzing, zoals huisartsen, tandartsen en apothekerszorg. Bij de tweede lijn zorg heb je wel een verwijzing nodig, zoals voor specialisten in het ziekenhuis of een kliniek. Ten slotte gaat het bij de derde lijn zorg om de specialisten die extra gespecialiseerd zijn en meer verdieping geven in een specifieke zorg. Loor verduidelijkt dat het huidige probleem ligt bij de tweede en de derde lijn zorg. Zo is er een groot tekort aan medische middelen, waardoor veel patiënten onnodig het leven laten. Loor meent dat het tekort aan medische middelen in het algemeen te maken heeft met de aanpassing van de koers. Met allerlei tools die we gebruiken en verbruiken bij medische zorg, dat zijn allemaal dingen die uit het buitenland komen. Dus dat wordt niet voor SRD's gekocht, dat wordt voor euro's of US dollars gekocht. Dus als je als voorbeeld gewend was om te geven, zeg maar je was gewend om 1000 SRD te spenden aan gezondheidszorg voor een bepaalde tijd. Die 1000 SRD was vroeger waard, voor die koers van 1 op 4 was het 250 US dollar waard. En nu is het waard 50 US dollar. Dus wat kan je kopen voor je 1000 SRD nu als je medicijnen moet gaan kopen in het buitenland en allerlei andere medische verbruiksartikelen die we nodig hebben in de zorg? Een klein deel, een vijfde ongeveer, een vierde tot een vijfde van wat je gewend was. Wat je nodig hebt, kan je kopen voor hetzelfde bedrag wat je krijgt om te gebruiken voor je gezondheidszorg. Loor zegt dat het ziekenhuis en de apotheek niet in staat zijn om alle middelen zelf te kopen, omdat de financiën daarvoor te weinig zijn. Hij zegt verder dat de overheid weliswaar aangeeft dat dit probleem wordt opgelost, maar dat hij daarvan niets in de praktijk merkt. Want de overheid zegt wel, tot nu toe, we moeten alles blijven doen wat we gewend waren te doen. Dus ja, je moet doorgaan met hartchirurgie, je moet doorgaan met neurochirurgie, je moet doorgaan met bestralen, je moet doorgaan met chemotherapie en al die andere dingen, intensive care zorg, noem maar, al die dingen die jullie doen, blijf het vooral doen. Met wat? Want we krijgen niks meer. Het is, als je datzelfde krijgt in SRD's als 2 jaar of 3 jaar terug, daarvoor kan je een vijfde kopen van wat je toen kan kopen. Hoe dan? Hoe moeten we dat doen? Dus als volksgezondheidszorg belangrijk is, dan moet je erin investeren. En als je niet kan investeren of wil investeren, laten we tenminste eerlijk zijn. Zeggen, dit kunnen we niet meer, dit kunnen we niet meer. En dan weten we precies, voor dat budget wat we hebben, kunnen we dit wel doen en dan gaan we dat doen. Maar dan is het duidelijk voor iedereen. Dat is wat we graag hebben. Maak het duidelijk voor iedereen. Doe niet alsof, we willen alles doen, maar we willen dat het gratis gebeurt, want dat kan niet. Een ander voorbeeld dat Loor aangeeft ter illustratie van het afbrokkelen van de tweede en de derde lijn zorg, is het massaal vertrekken van de zorgwerkers. Binnen 1 jaar zijn in zijn vakgroep 3 jonge specialisten vertrokken naar het buitenland, omdat zij volgens hem hoogstwaarschijnlijk geen geloof meer hadden in het gezondheidsbeleid en niet adequaat worden betaald. Cardiochirurgie is gestopt, want die heeft een groot deel van zijn team is er niet meer, die kan niet meer opereren, hij heeft de middelen niet, hij heeft de mensen niet. Er wordt niet geïnvesteerd in die zorg. Ik vind, zorg is duur. Als je deze mensen, dus dat team bijvoorbeeld zo van een hartchirurg, als je deze mensen niet adequaat betaalt, zijn ze zo weg. Ze hebben zo'n job in een ander land, in Curaçao of ergens op de Antillen, zijn ze direct weg. We zien ook dat op dezelfde manier van de ongeveer 75 Filipijnse verpleegkundigen die we in AZ hadden, is het gros al weg om dezelfde reden. Volgens Loor kunnen de zorglijnen alleen weer op niveau komen als de overheid transparant is met de vakgroepen en meer investeert in de essentiële mensen in de zorg.